Ik wie met mijn beide benen van 6 en 4 hier bij de winkel. En dan kreeg ik een poetje sier. En we hebben een plakje maken om dat te zien. Spullen in groen. Maar na een aantal weken kwam er een groen prikje omheen. Dus het begon vrij normaal? Ja, het begon als een gewone bloem en het eindigde als een... ja, ik dacht het is een Leeds natuurwonderke. Leeds, 3 meter. De bloeiende knappen. Dus dit bedoel ik met bloeiend. De 20 en ik hier nog aan liefst. Nou ja, wat is het? 21. 21? Ja. En is dat nog elkaar? Dat weet ik net. Ik woord ik zeg een koe ja. Maar ik heb verschillende experts prutsen. Er is in ieder geval net iemand die me tjen spreekt. Iedereen vindt het heel bijzonder. Maar net iemand weet of er een cinnamon is, maar meer. En ik weet het ook niet. Was er bindjes, dat zijn dan de cinnamon-pitten. Ja. En de TU Delft die wilde graag een onderzoek van hè. Om te onderzoeken of er ergens genetisch materiaal is wat maakt dat het worden is wat hier staat. Ja, want hoe kan dit nou? Ja, geen idee. Goeie zwarig uit de wind, warme lucht. Wat misschien nog wel helpt is dat hij onder de aushoekap zit. Aha. Dus hij krijgt elke keer een warme douche. Maar warme lucht. Had je dat bewust? Nee, dat is absoluut net bewust. Maar als we ziekje naar een reden, dan ja, wie weet. Maar zullen ze dan straks in Delft al je cinnamon kweken onder de aushoekkappen? Dat zou wel een grap wezen. Ik zal eens een tipje aan. Goeie. Wat ben jij aan van? Ja, ik geef hem even wat beweging. Moet ook, hè? Dat is jouw werk of hobby? Ja, 2 dagen in de week. Met Spaanse paarden. Wat vind je dan leuk aan die hinders? Ja, ze zijn hartstikke slim en ja, je krijgt er een band mee, hè? Ja? Ja. Hoe werkt dat dan? Ja, dat moet je opbouwen. Opbouwen en als je ziet wat ze allemaal voor je willen doen, het is heel mooi. Ik geniet er gewoon van. Je bent lekker buiten bezig, lekker rijden, ontspannen. En ja, ik doe lange teugels doe ik met hem. Dus dat is ook heel mooi. Wat is dat? Lange teugels, dan loop ik precies achter hem. Zo. En dan laat ik hem allemaal dingetjes doen. Dus het liefst de hele dag met die paarden in de week? Ja. Ja, hè? Het liefst wel. Maar dat is toch voor meisjes? Vind je? Ja, dat denk ik niet. Nee, oké. Nee. Je mag het wel even proberen. Nou, nee. Nee, mag wel even. Nee, dankjewel. Nee? Sta je wel goed zo.